Zo, wij gaan loodjes trekken voor Sinterklaas. Nu al? Ja, leuk hè? Sinterklaas is nog niet eens in het land. Ja dus, de pepernoten liggen toch ook al sinds augustus in de winkel? Hè? Ja, en het is nog altijd 2020. Daar is niets gek genoeg in. En ik heb gewoon zin in gezelligheid. Ik maak voor iedereen een loodje, zodat jullie niet van elkaar kunnen zien van wie welk briefje is, oké? Deze gaat in het potje. En jullie weten de regels. Niets verklappen, niet vertellen. En ja, je kunt die surprise dit jaar maken, want we zitten toch in lockdown, dus je hebt genoeg tijd over. Dus dit keer geen smoesjes van, oh, ik had geen tijd om een surprise te maken. Nee, we zitten in lockdown. Jullie hebben tijd genoeg, dus jullie kunnen een surprise maken. Jullie mogen de loodjes trekken. Jullie weten de regels. Niet aan elkaar doorvertellen wie is. AUB. Dankjewel. Zijn hier camera's? Nee. Dat ga je nooit verwachten. Wie heb jij? Wie heb jij? Ik zeg het niemand. Ah. Wie heb jij? Ik zeg niet wie ik heb. Laat zien. Laat zien. Ik ben zo terug. Ik heb mijn ook laten zien. Nu laat jij het ook zien. Ja, dat heb ik gehoord. Overnieuw. Ha, verdomme.